Dit programma werd mij mogelijk maken door Showheimer, mijn het fietsspecialist en van Smaak. Omdat beide renners over vergelijkbare eigenschappen bezitten en in vrijwel alle amateurkoersen om winst vechten, zal de uitkomst van de komende koers bepalend zijn voor de vraag welke van deze twee renners we willen toevoegen aan de espoirs van onze profploeg. Remco had Fausto Coppi voor mij opzocht. Wist je dat hij een stiekeme vriendin hier? Eerst winnen. Is het vlak voor de start nog in en als het was. Het komt wel goed, zei ik. Wat? Kak! Kak! Tosgebied, nog een tosgebied. En Sainz in het peloton. Kom op, Sieger! Nou kist het! Hij is laatste stilvallen. Dit hier is Jeppe Staatsma. Gewoon echt een klasse beter als Sieger Keizer. Dit hier mag Keizer echt meerdere herkennen. En al is het mijn binnen in het hemd. Nou jongens. Fausto. Fausto. Wat? Sorry man, ik kon niet meer. Nee, ging gebeuren, hè? Hey, dat die man van AVTV. Nou, die zei nou dat ik geen interesse meer had. Dan kunnen we tak nog meer tenminste weer voorbij rijden. Willen we dan misschien wel weer eens wat? Nou, moet het wel beter gaan als Joert. Bob. Ja, wat nou zus, hé? Zes winningen in dit hier al. Zes. En ik het één keer altijd en een voet vet lullig dan. Dank, pik. Fausto. Die is vannacht bij te slepen, geen kind, jong. Wat bedoelst? Spieren strak. Het vlees is zwak, hè? Als je denkt dat ik mijn vak niet serieus neem, vriend, dan is het er goed naast, oké? Hey, er is hier geen iemand die te zo hard verwerkt als ik, ja? Die te zo volle vertraind en een zo volle verlid. En dat het tijd nooit slag is, komt omdat Stody die het stien als te verneuken. En sinds net dat ik zo niet ben, ja? Want ik jaag die de volgende keer staat op fucking hekken niet, oké? Ik wist niet dat je zo'n volle jong. Achterlijke kloot! Val ik het erop, je lul! Paulus. En? Nou ja, hij had in elk geval tas zijn dat ze daar nog wel in de gaten hadden. Dus ik had maar een beetje op die blessure gegooid. Maar had ik nog een kans? Ik weet net. Maar hij doopt het. Waar? Jeppe. Ik had zelfs jongen. Bewijs? Nou ja, het lieken ze. Nou dan. Hij zal wel weten wat hij doet. Hm? Al die controles is nog nooit pakt. Hij doet het gewoon goed. Hij doet zijn grenzen op de ziekje.
Hij wel. Lekker bezig, man. Dus dan weer aan het trainen. Ja, van een mooie fitness, maar een duurtraining. Dan was die rest ik niet meer, jongen. Zo traint hij zelf. Nee, maar het is nog maar een paar weken, hè? Hé, het is nou mijn laatste kans op het nou gebeuren. Als de optimaal presteren was, dan zou ze toch een goede arbeidsreisverhouding hebben moeten. Of het Bouke die het nooit vertelt. Je wist wel, maar er moet gewoon nog een tosje bij. Snap dat dan? Het is ook wat voor de kop, hè? Dus meer op deze verhaal dan alleen nog die fiets. Ja, sorry, maar zolang je hier nog wist, en net in het hulpprofmilieu is, heb ik nog wat te vertellen. Oké, doei. Ja. Wat goed. Maar als ik even tijd neem om die verlies te verwerken. Dat is niet een thee of zo. Niks net verwerkje, gewoon keihard erin batsen en weer omslaan. Verslaan worden en weer omknokken. Levert de mooiste verhalen op. Hey, ik wil die biografie laten wel schreeuwen. Nou, die is maar zijn eigen site. Je hebt een straat met een vette eigen site. Dat werkt het goed. Hij had al een paar 100 fans en volgers. Ken ik wel van die maatje. Maar als je een squalopdracht van. Ik beloof je dat het wat moois wordt. Dank je. Als het hij helpt. Alles voor de winst. Haast alles, hè? Ik ben doping shit en zo. Waar zie je ik omrin van die bodybuilders? Nee, ik hoor die rotzooi net. Goed zo. Nou, doei. Doeg. Nou, ik iedereen even nooit dacht. Want ook is net van mij verwacht je dat ik... Maar ik verwacht je toch helemaal niks van mij. Nee? Is goed. Die drehen weer, maatje. Of het op, ja. Dat was het.
But all I know is we won't make it through. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Peugeot Heima, mijn fietsspecialist en van Smaak.